Wat is de oudste molen van Zeeland? Op naar de deskundige. Sinds 1990 woon ik hier op Sint-Anneland. Ik heb opleiding gehad van de vorige meulenaar. Sinds 2002 ben ik vrijwillig meulenaar. En ik heb me ook verdiept in de historie van deze meulen. Ik hoor het al, u bent deskundig. Kunt u het antwoord op deze vraag dan geven? Ja, natuurlijk. Nou, dan gaan we even op de meulen kijken. Kom maar. Laten we de deskundige vooral niet uit het oog verliezen. Nou, dit is een standaardmeulen. Standaardmeulens werden vroeger gebruikt voor het malen van graan. Binnen elk dorp had vroeger een standaardmeulen. Want de standaardmeulen is eigenlijk de moeder van alle meulens, dat was het beginsel. Er zijn nog 4 standaardmeulens in Zeeland. Er staan er 2 in Zeeuws-Vlaanderen en nog 1 in Waarden, Zuid-Beveland. De gemeentearchivaris van Tholen, Zuurdijk, hebben historisch onderzoek gedaan naar deze molen. En er is uitgekomen dat deze molen gebouwd is in 1684. Dus? Is de oudste van Zeeland. Goed om te weten, maar waarom hoort het bij het Zeeuws DNA? Alle meulens in Zeeland horen natuurlijk tot het Zeeuws DNA. Maar dit is een unieke meulen, dit is een standaardmeulen, een Zeeuwse standaardmeulen. En de Zeeuwse gebruiken worden hier ook op toegepast. Zoals de zeilen opgeklampt werden 200 jaar geleden, zo gebeurt dat hier nog steeds. En de molen is gewoon onlosmakelijk verbonden met het dorp Sint-Anneland. Dat is mooi. Toevoegen aan de database.